Welkom terug, fijn dat u kijkt. Wat gebeurde er de afgelopen week allemaal in Zeeland? Een week die in het teken stond van de zaak Ischel van der Velde uit Oostburg. Maar aan de andere kant een week die ook in het teken stond van schaatsen in Zeeland. Kijk mee, van dag tot dag in Zeeland de week. Alleen een snelle verlichting van de coronamaatregelen kan de horeca in West-Zeeuws-Vlaanderen nog redden. En als die verlichting er niet komt, dan gaan er ondernemers aan onderdoor. In een noodkreet aan Den Haag pleitte een groep horecaondernemers maandag voor een gedeeltelijke openstelling, net als bij de winkels. Perspectief, ik kan het woord niet meer horen, want er is geen perspectief. Steeds maar vooruitschuiven. En ik begrijp dat het heel moeilijk is. Niemand heeft corona bedacht. Niemand die wil ziek worden aan corona. En de zorg is super belangrijk. Maar er zal een moment komen dat het kabinet een besluit gaat moeten nemen van we gaan de economie nu meer vrijlaten. Want anders dan gaan er hele vervelende dingen gebeuren. Een echte noodkreet hier uit Zeeuws-Vlaanderen, uit Oostburg. Niet alleen voor de regio, maar voor heel Zeeland. Want, zeggen ze, dit kan zo niet veel langer duren. Zaken gaan op de fles en blijven dicht. Neem Frank Buijsen, eigenaar van partycentrum Mauritshof in IJsendijken. Zijn agenda voor heel dit jaar is leeg. Bruiloften die voor dit jaar grotendeels geboekt stonden, die zijn doorgeschoven naar volgend jaar. Nieuwe aanmeldingen komen ook voor volgend jaar. Maar ja, goed, dan zitten we dus al in 2022. En ik begrijp het ook wel, maar moest ik in hun situatie staan, zou ik dat ook zo doen. Ik zou ook denken van, nou weet je, voor het zekere nemen we het jaar 2022. Maar ja, voor ons als onderneming moeten we dan eigenlijk zogezegd nog een jaar gaan overbruggen. En ja, de steun die gegeven wordt is allesbehalve toereikend. Ook in Den Haag zijn ze zich bewust van de problemen. Het kabinet denkt op dit moment na over hoe ze een aantal sectoren een beetje kunnen helpen. Als je hardop gaat filosoferen, dat is altijd gevaarlijk in een tv-programma. Dan zou je kunnen zeggen, doe nou niet en de cafés en de restaurants, maar kijk nou eerst naar restaurants. En kijk nou bij restaurants, als er weer iets kan, in combinatie met ook kappers weer een beetje open en winkels weer een beetje open, of je dan bijvoorbeeld kunt zeggen, niet alle tafeltjes, maar een beperkt aantal tafeltjes. Maar wacht er niet te lang mee, zeggen ze hier in Oostburg. Hier zullen er gewoon natuurlijk zaken leegkomen, horeca, retail. En dan heb je met de leefbaarheid te maken. Daar komen mensen op straat, want die verliezen hun baan. Ja, dat moeten we niet willen. En ik weet het is heel erg moeilijk, ook voor die keuzes te maken. Maar het is echt een noodoproep. Alsjeblieft, zorg dat wij verantwoord eerder open kunnen dan nu gepland is. Even leek het erop dat het winterweer nog roet in het eten zou gooien. Maar zo goed als alle Zeeuwse basisscholen gingen maandagochtend gewoon open. En na bijna 8 weken keek iedereen daar enorm naar uit. Vanmorgen iets over 8 in de snijdende kou strooit Ronald de Hollander, directeur van de Prins Willem van Oranje school in Terneuzen, zand op het spekgladde schoolplein. Want over een paar minuten komen er bijna 400 leerlingen weer naar school. De directeur is er bijna 100% zeker van dat de kinderen elkaar niet zullen besmetten. Ik kon vanmorgen zien dat de klassen keurig in rijtjes op het plein staan. Ze komen in rijtjes naar binnen, ze gaan weer in rijtjes naar buiten. Ze worden niet met elkaar gemengd, dus de klassen worden helemaal apart gehouden. Kinderen hebben er zin in na bijna 8 weken thuis zitten en online les krijgen. Omdat ik dan weer al mijn vrienden kan zien en ik kan nu wel weer gewoon helemaal les krijgen, niet half. Online werk, vond je dat leuk? De eerste week wel, maar daarna had ik echt geen motivatie meer voor niks. Ik vond het echt saai. Maar de juf is ook blij dat de kinderen weer gewoon in de klas zitten. Heerlijk. Ja, ik heb ze echt gemist. Ik ben heel blij dat ik eindelijk weer in een klas zit waar alle kinderen zitten. Want wat heb je specifiek gemist? Wat heb je het ergst gemist? Dit, wat ik waarschijnlijk aan het einde van de dag gewoon weer een beetje beu ben misschien. Eén basisschool ging vandaag niet open. Basisschool Sint-Antonius in Oud-Vossemeer opent woensdag de deuren. Oud-atlete en oud-Olympiër Els vader is overleden. De in Vlissingen geboren sprinter deed in de jaren 80 3 keer mee aan de Olympische Spelen en behoorde in die jaren tot de topsprinters van Nederland. Bijna 40 jaar was ze ook recordhouder op de 200 meter indoor. Haar tijd werd pas dit jaar verbeterd door Lieke Klaver. Els vader was al geruime tijd ziek. Ze is 61 jaar oud geworden. Ook maandag waren er nog de nodige problemen op het spoor. De NS kampte nog steeds met vastgevroren wissels.
Het spoorbedrijf raadde vanwege onzekerheid treinreizen af. En als het een noodzakelijke reis was, om vlak voor vertrek de reisplanner te raadplegen. Van de veiligheidsregio Zeeland, de VRZ, mogen schaatsbanen in de regio open, meldt de VRZ dinsdag, mits de coronaregels in acht worden genomen. Overal worden op die dag schaatsbanen al in gereedheid gebracht. De coronaregels komen erop neer dat er geen groepsvorming mag zijn en mensen moeten 1,5 meter afstand van elkaar houden. Iedere gemeente mag zelf beslissen wat ze doet met koek- en zopiekramen langs de baan. Zeeuwse huisartsen willen eerst zeker weten wanneer het AstraZeneca-vaccin aan Zeeland wordt geleverd, voordat ze patiënten uitnodigen voor een prik. De verwachting is dat het vaccin rond 22 februari in Zeeland aankomt. Zeeuwse huisartsen mogen als eerste in Nederland prikken met AstraZeneca, dat onlangs is goedgekeurd. Er is gekozen voor Zeeland omdat de beperkte voorraad van het vaccin net overeenkomt met de benodigde prikken in onze provincie. Er is gekozen voor 63 en 64-jarigen, omdat nog niet helemaal duidelijk is of AstraZeneca goed werkt boven de 65. En er blijken te weinig prikken voorhanden om meer mensen in te enten. Ik ga even voor je kijken alvast. Ik wil wel vast even doornemen. Zocht je ook iets van een leuke spijkerbroek misschien? Niet lekker op je gemakje winkelen, maar bestellen en vervolgens aan de deur afhalen. Vanaf afgelopen woensdag is dat de nieuwe manier van shoppen bij niet-cruciale winkels. En dat is best even schakelen voor de ondernemers. We maken opzichtboxen, we gaan live op Instagram en Facebook. Eigenlijk alle dingen die we normaal niet deden, hebben we ons eigen gemaakt. En zeker zal er wel eens misschien een keer een foutje in zitten. Maar we doen het wel. Als jij je gegevens stuurt, dan spreken we een tijdslot af tussen 3 en 5 of tussen 11 en 1. Ik heb 33 jaar de zaak, de winkels. En het zijn onze kindjes. En ondernemen is eigenlijk zeg maar altijd zo. Hè? Diepe dalen, hoogtepunten. En die hebben we altijd overwonnen, dus deze gaan we ook overwinnen. Het treinverkeer tussen Middelburg en Goes lag deze week enkele uren plat. Woensdag was dat. Oorzaak was een aanrijding tussen een trein en een auto op een spoorwegovergang bij Sint Arendskerke. De auto stond om onduidelijke reden stil op de overgang. De inzittenden van de auto bleven gelukkig ongedeerd. Snowboarden vanaf de dijk en langlaufen over polderwegen. We hebben het de afgelopen dagen allemaal al voorbij zien komen. Maar daar kan nu nog een sport aan worden toegevoegd. Snowkiten op het boerenland. Ik vind op het water leuker, maar het is, dat we het niet zo vaak kunnen doen maakt het juist nu alweer ook heel erg leuk. Dus ik zou niet per se willen kiezen, maar het is gewoon een mooie gelegenheid nu. Het had iets meer wind mogen zijn, dan was het iets makkelijker geweest. Maar het was net om te doen, zullen we maar zeggen. Is het nou leuker dan op het water? Het heeft allebei zo zijn charme. Hier heb je natuurlijk geen golven of zo of wat dan ook, dus je kan rustig blijven staan. Ja, en het is wel mooi, deze prachtige omgeving, zonnetje. En gaan. De snowkiters hier hebben trouwens toestemming van de boer om van zijn land gebruik te maken. Dus over schade aan de gewassen hoeven we ons geen zorgen te maken. Emergis wil kinderen en jongeren met ernstige psychische problemen zoveel mogelijk thuis gaan behandelen. En niet meer in de kliniek in Kloetingen. Dat zou beter voor ze zijn. En verder gaat de organisatie banen schrappen. 20 FTE's verdwijnen door financiële problemen bij de afdeling kind en jeugd. Dit grote nieuwe gebouw van Emergis voor de afdeling kind en jeugd is zo milieuvriendelijk mogelijk gebouwd en nog maar pas geopend. Maar nu is gekozen voor een nieuwe werkwijze. Kinderen en jongeren blijken het beste thuis te kunnen worden behandeld. Waarbij het erop neerkomt dat wij onze cliënten meer willen gaan helpen en begeleiden daar waar ze zijn. Dus daar waar ze wonen, daar waar ze naar school gaan, daar waar ze sporten. Meer in hun eigen omgeving, in de buurt van hun ouders, van hun broers en zussen, van een docent. De mensen die om hen heen staan. Zodat de cliënt, dat we niet alleen onze zorg op de cliënt focussen, maar op het hele systeem rondom de cliënt. Dat zou niet betekenen dat het nieuwe gebouw voor niks is neergezet. Onze zorg binnen de kliniek zal nodig blijven. Hè. We gaan de bedden afbouwen, maar er blijven bedden beschikbaar. We gaan dagdeeltijdbehandeling hier blijven geven. Alleen het gebouw zal minder gevuld zijn over een tijdje zeg maar, dan nu. En daar gaan we hele goede bestemmingen voor vinden, want we hebben genoeg zorg die we willen bieden aan cliënten. De ondernemingsraad is akkoord met de reorganisatie, zei het met bloedend hart. Ik vind het ook heftig voor de kinderen die behandeling krijgen. Want dit geeft natuurlijk ook onrust bij de kinderen en hun familie.
Elke verandering geeft onrust en zeker ook voor de kinderen en naasten. Wat gaat dat voor mij betekenen en hoe gaat het er straks voor mij uitzien? En blijf ik nog bij mijn eigen behandelaar of gaat dat ook anders eruit zien? En ja, dat gaat natuurlijk altijd gepaard met onrust. Pieter Zeeman in Zierikzee heeft de hulp ingeroepen van 40 surveillanten om lessen coronaproof te kunnen geven. De examenklassen gaan hier sinds woensdag weer fysiek naar school, maar passen niet meer met een hele klas in een lokaal. Ze worden opgesplitst over meerdere lokalen en daar surveilleren dus vrijwilligers. Van Sportcentrum Laco bijvoorbeeld. Wij zijn gesloten en wij moeten toch als personeel zijnde aan het werk blijven. En hier hebben ze hulp nodig. Dus zijn wij ingeschakeld als Laco-personeel om hier daarbij te surveilleren. Ook oud-leraren en ouders hebben zich aangemeld. De examenleerlingen zijn maar wat blij dat ze daardoor weer naar school kunnen. Een stuk beter dan thuis zitten. Dus je ziet elkaar weer een beetje en lessen zijn gewoon een stuk beter. En je let ook beter op met een leraar gewoon voor je neus. Op de A58 bij Oost-Soeburg is in de nacht van donderdag op vrijdag een auto de vangrail ingereden en over de kop geslagen. De bestuurder is gewond naar het ziekenhuis gebracht. De snelweg tussen Middelburg en Vlissingen was daardoor vervolgens uren afgesloten door bergings- en opruimwerkzaamheden. Politie en justitie verdenken een aangehouden 44-jarige vrouw uit Aardenburg van moord op Ischelle van der Velde uit Oostburg. De vrouw werd dinsdag al aangehouden. Het lichaam van Ischelle is nog niet gevonden, maar politie en justitie achten de kans heel klein. Vrijdag zeggen ze dat Ischelle nog in leven is. Dinsdag werd de vrouw aangehouden en was er na 8 weken een doorbraak in de zaak. De 44-jarige verdachte is een bekende van Ischelle. Haar winkel is in dezelfde straat en in die winkel vond de politie aanwijzingen. Dinsdag hadden we het idee dat ze wederrechtelijk van haar vrijheid zou hebben beroofd. Maar in de winkel hebben we allerlei sporen aangetroffen die wijzen op een misdrijf. Dus vandaar dat er nu de verdenking verzwaard is na moord. Bij de winkel van Ischelle werden vanmiddag bloemen neergelegd. Iedereen leeft mee met de familie van Ischelle en de schok is in Oostburg groot. En daarmee doet velen. Ja. Doet velen. Ja. Dat is natuurlijk ook maar een dorp hier, hè? Ja, dus en dat doet velen met de mensen, hoor. Ja, iedereen is ermee bezig. Ja. Ja. Het nieuws van vandaag komt bij de familie keihard binnen. Dat laat de woordvoerder van de familie van Ischelle weten. Maar de belangrijkste vraag, daar hebben ze nog geen antwoord op. Want waar is Ischelle op dit moment? Het antwoord op die vraag hebben politie en justitie nog niet, maar ze achten de kans heel klein dat Ischelle nog in leven is. Een heerlijk zonnetje en snijdende wind in je gezicht. Schaatsliefhebbers genieten vrijdag met volle teugen van het natuurijs in onze provincie. Toch blijft ook op het ijs afstand houden belangrijk. Mensen moeten wel kunnen genieten. Hier en daar zie je wel 2 à 3 mensen bij elkaar komen, maar wel met voldoende afstand. We kijken hoe de ijs is, zeg maar. Is het veilig voor mensen om hier te kunnen schaatsen? We spreken ook mensen aan. Ja, want dat is ook belangrijk, hè? Dat ze mensen ook een beetje van elkaar afstand houden en dat ze rekening mee wordt houden. Het is helemaal niet te druk, er wordt keurig afstand gehouden. Nou, jullie houden net gewoon zo voldoende afstand van elkaar, zo te zien. Ik denk dat het een hele goede uitlaatklep is voor de mensen, dat hebben ze echt nodig. Ik had het ook nodig, ja. We hebben het allemaal wel een beetje nodig, denk ik. Het is wel lekker frisse lucht, lekker buiten zijn. Hebben jullie ervan genoten? Ja, heerlijk. Oké. Ja. Oké. Hey, fijne dag verder. Het was goed ijs. De Zeeuwse ziekenhuizen waarschuwen mensen die dit weekend het ijs willen opgaan. Wees extra voorzichtig, want de eerste hulpafdelingen van de ziekenhuizen hebben het de laatste dagen druk met botbreuken. Volgens het ADZ gaat het om tientallen gewonden per dag. Mensen melden zich vooral met gebroken polsen of enkels. En de medewerkers hebben het al druk vanwege het coronavirus. En door de pandemie moeten mensen ook nog eens een keer op een andere manier behandeld worden. De havens van Antwerpen en Zeebrugge gaan met elkaar fuseren. En daarmee worden ze samen na Rotterdam de grootste haven van Europa. Tussen Antwerpen en Zeebrugge liggen de havens van North Seaport in Zeeland en Gent. Maar volgens North Seaport is de nieuwe fusiehaven geen bedreiging voor Zeeland en Gent. Antwerpen is namelijk een typische containerhaven, terwijl Zeebrugge zich voornamelijk richt op de aan- en afvoer van auto's.
En North Seaport die richt zich juist op andere zaken, zoals losse goederen en grondstoffen. Chinees-Indische restaurants zoals deze in Vlissingen behoren voortaan tot het immaterieel erfgoed van Nederland. Net zoals bijvoorbeeld ringrijden en de Elfstedentocht. Het gaat om restaurants die vaak al van generatie op generatie in ons land zijn overgedragen. Ze maken echt onderdeel uit van onze cultuur, want ze zijn de afgelopen decennia qua smaak totaal vernederlandst. Het is heel erg verwesterd. Het is vooral veel zoeter gemaakt. Veel met sausjes en dingetjes erbij. Wat hun eigenlijk niet eten. Het is, in de Chinese keuken is het toch wel meer naar smaak. En in Nederland is het meer met sausjes en lekker zoet. En tot zover het weekoverzicht. Kijk op onze site voor het meest recente nieuws in onze provincie. Nog een hele mooie zaterdagavond en graag tot morgen.